Moet je nu, zeker nu de drag op het ruimen wat hij achterblijft? Voorzien van de KPN. Ja, voor liggen glasvezel. Druk bezig. We hebben het zo druk gehad. En vooral vanaf het Slevrouwplein naar Savas. Of van Savas naar Roemen. Of van Slevrouwplein naar Roemen. Nee, lukt. Ja, iedere lup is een deveu. Ieder ding maar wat doen wij. Cup nergens toe. Nou, wat hebben ze beide gedaan? Ja, de kabelen, alles. We hebben alles bij ons. De kabelen, we hebben bij zijn vrouw van 3 meter uit het lood getrokken. 3 meter 11. Maar, en dat wordt het niet. We hebben met Roemen gebeld en Roemen zag van, wat willen van u? Ja, gelijk naar Roemen of via Slevrouw naar Savas of we wisten het niet, we komen niet goed. Morgen weer en een nieuwe dag en dan bellen we wel weer.